Goedemorgen, jullie gaan meelopen met de Kennedy Mars? Ja, zeker wel. En welke afstand ga je lopen? De 80, tenminste, dat is het doel. Maar laat ben je binnen? Ja, dat is nog de vraag. Ik ga om het finishen, niet echt om de tijd. Tijd is niet belangrijk voor mij. Het is de eerste keer dat je meeloopt? Tweede keer. De vorige keer heb ik tot de 40 gelopen. Dus dan is de 80 toch wel een challenge voor ons. De kinderen zeggen altijd een beetje gek. En is dat zo? Ja, af en toe wel. Je moet zo een beetje gek zien om dit te doen. En we laten best in bedden? Gok op een uur of 14. Ja, om 2 uur al, echt hoor. Ja, 2, 3 uur al ik binnen zien. Dat wordt echt een stevige pas. Ja. We zijn met heel scouting. Oh, jullie zijn voor de scouting? Ja, dit is de scouting Reuver. Scouting Lambertus Reuver. En dan lopen zoiets 21, 31 mensen mee. En een hele hoop mensen die ons komen helpen en supporten onderweg. Goedemorgen. Er valt me iets op bij jou. Ah ja, ik zou niet weten wat. Ja, ik heb eerst altijd kunnen lopen. En het lopen werd bij mij langzaamaan steeds slechter. En op een gegeven moment dacht ik dat het wandelen voorbij was. Toen kwam de rolstoel en toen kwamen er weer nieuwe openingen. En het ging eigenlijk zo lekker dat ik nou tegenwoordig al mijn wandeltochten rol. Goedemorgen, mijn naam is Herman Boskamp. Ik kom voor de 8e keer deze tocht lopen in Sittard. Ik ben donderdag aangekomen. En gisteren even nog lekker wezen uitrusten in de sauna in Roermond. En vandaag hoop ik op een lekkere wandeldag met veel mooi weer en gezellige mensen onderweg. En wat motiveert jou om dit te doen? Het is de sfeer, de gezelligheid. Ja, ik denk dat hetzelfde reden waarom alle andere mensen hier staan. Gewoon de uitdaging om 80 kilometer te doen. Nou, ik heb 1 keer moeten lopen. Of ja, moeten lopen. Ik heb hem 1 keer gelopen en niet uitgelopen. Dus ik had wel zoiets van, ik wil hem nog een keer echt lopen en ook helemaal uitlopen. En mijn vriend die had zoiets, die is vorig jaar komen helpen, zeg maar. Dat is de rest van de mensen hier. En die had zoiets van, ja, ik wil wel weten wat die mensen doormaken als ze hier aan het lopen zijn. Dus ik loop hem ook een keer. En hopelijk ook uit. En dan weet ik ook hoe ik die mensen het beste kan motiveren. De 3e keer dat ik hem loop. En ja, hoop hem uit te lopen. Ja, heb je hem de eerdere keer ook uitgelopen? Ja, ja, 2 keer eerder heb ik hem ook uitgelopen. En ook gestart.